zij is gas bij. Buik of rug, gas terug. Mijn rijbewijs heb ik al in de pocket, maar voor de grap hier gelezen op een het theorie-examen maken. En dat ging net zo heel goed. Nee, militaire kolom? Wat is dat? Maar ik snap je niks van. Oh, kijk, hier gezakt. Maar nou ben ik heel nieuwsgierig hoe dat zit met de orenmeesken hier in Friesland. Hey, joh, rijbewijs. Ja. Nee, nog net. Hoe lang heeft u die al? 2 jaar, bijna. 40 jaar, 50? Denk je dat nog helly? Tuurlijk, maak je. Zullen we testen? Oh god, nou moet maar even. Wat betekent het blauwe dinkje boven dit hectometerbordje? Het blauwe balkje. Dat heb ik net leerd. Daarmee kunnen ze dat hectometerbordje au plakken. Volgens mij wie dat iets maar beesten die er dan net op zitten in kennen. En de boel smarrig maatje kennen. Dan de tweede vraag. Doe is de auto in deze situatie. Wat moest dan? Wacht zie. Omdat ik haaientanden heb. Ik moet verjaardag aan jou. Dan moest remmen van de voetganger. Die voetganger moet wachten, toch? Nou, maar de auto eerst. Omdat de voetganger die naast is in de zijkant. En zij is gas bij. Buik of rug, gas terug. Ja, maar stop je, haal je het aan en op het doorgaande weg het voorrang. En Jo hebben een rijbewijs en die jongen naast jou net. Nee, snap je net nou? Nou, je hebt beide fout. Ja, die jou ook wel voorrang, het is Noordman. Ja, we het krijgt om een twee rijeninstructeur vregen. Die gaat allebei fout.